In deze videotraining laat ik zien hoe je als sitebeheerder een verlofreeks voorbereidt en inricht, zodat medewerkers hiermee kunnen werken in InSite. We beginnen met het bepalen van prioriteiten van je verlof. In startmenu HRM ga ik onder beheer via inrichting naar type verlof. Wanneer je nog niet met prioritering werkt, staat alles op 0. Klik op de actieknop wijzigen prioriteit. Let op, als de prioritering van het type verlof eenmaal is ingericht, kan deze niet meer uitgeschakeld worden. Bepaal door middel van de pijltjes de volgorde. Het type verlof met een hoge prioriteit heeft voorrang. Wanneer je de prioritering klaar hebt, klik je op voltooien. Wanneer je op voltooien klikt, gaat Profit het verlof herrekenen. Dit kan behoorlijk lang duren, dus bepaal een goed moment wanneer je dit wil doen. Nu we de prioriteit hebben bepaald, gaan we ervoor zorgen dat je in InSite de verlofreeksen kan boeken. Ga in startmenu Algemeen, onder In en Outside naar Site. Open hier de eigenschappen van jullie InSite. Ga vervolgens naar het tabblad Type pagina en vink de velden met betrekking tot de verlofreeksen aan. Voltooi vervolgens de eigenschappen van de site. Open vervolgens je InSite. Let op dat jullie InSite er heel anders uit kan zien. Ik zit in de standaard meegeleverde site. Ik meld me aan als sitebeheerder. Je kan de pagina's met betrekking tot de reeksen natuurlijk plaatsen waar je wilt. In deze videotraining ga ik ze toevoegen aan een banner. Je kan dit op verschillende manieren doen. Ik ga hier naar het tabblad Medewerker. En onder het kopje Medewerker klik ik opnieuw. Geef het menu-item een omschrijving. Kies vervolgens als actie Verwijzen naar bestaande pagina. Klik op Volgende. Selecteer een pagina en in mijn snelfilter zoek ik op Reeks. Je ziet meteen dat er meerdere pagina's betrekking hebben op de verlofreeks. Overige pagina's kun je dadelijk op dezelfde wijze toevoegen. Ik kies de pagina Aanmaken verlofreeks aanvraag. En klik op Toevoegen. Wanneer ik nu naar beneden scroll, zie ik inderdaad het icoontje voor de verlofreeks in de banner verschijnen. Wat ik niet wil, is dat deze onder het uitklapmenu aanwezig is. In het lint ga ik naar Menu. Hier zie je de verlofreeks staan. Ik ga naar de eigenschappen en vink het veldje Tonen en Menu uit. Klik vervolgens op Aanpassen. Ik sluit het menu en ik ga terug naar het tabblad Medewerker. Ik zie direct dat het uitklapmenu nu niet meer zichtbaar is. In de banner is het icoontje overigens wel aanwezig. Nu wil ik bijvoorbeeld het overzicht van alle verlofreeksen. Dit kun je op de reeds bestaande pagina van verlofreeks als gerelateerde verwijzing opnemen. Ik klik op verlofreeks. Hier klik ik in de lint op de knop Bewerken. Ik wil graag de eigenschappen bewerken, dus klik ik op de knop Eigenschappen. Ik scroll naar beneden en helemaal onderaan zie je de kop gerelateerde verwijzingen. Klik op Nieuw. Ik selecteer een pagina. Ook hier gebruik ik de snelfilter Reeks. En in deze kies ik de pagina Verlofreeks Verlofreekskeuze. Achter Indelen in groep selecteer ik Direct naar. Geef eventueel een afwijkende omschrijving mee. Klik vervolgens op Aanmaken. Ik sla het concept op en klik vervolgens op Publiceren. In het aanmaken van mijn verlofreeksaanvraag zie ik nu inderdaad een directe link naar mijn verlofreeksen. Richt op deze manier ook de rest van je verlofreeksen in, zoals het intrekken en het inkorten van je verlofreeks. Wanneer je wilt weten hoe je daadwerkelijk een verlofreeksaanvraag instuurt, klik dan op de link in beeld. Tot zover deze videotraining.